Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Don. Mijn naam is Roberto en eerst wil ik jullie even bedanken voor alle fijne reacties. Echt hartstikke blij mee, echt hartstikke leuk. Heeft ontzettend gesteund, al die reacties en heel erg bedankt daarvoor. Ik heb alleen niet zo goed kunnen reageren, want ja, het waren er zoveel dat het overviel me gewoon. En het kost me heel veel energie om daar allemaal op te reageren, maar allemaal ontzettend bedankt daarvoor, echt heel fijn. We gaan even kijken wat de energie is op dit moment. We beginnen dit keer met het dolfijnendek, wijsheid van de dolfijnen. En dan gaan we eens even kijken wat de energie is op dit moment. Wat de universe ons te vertellen heeft. Die wil ook niet dicht. Energie universum, wat is de energie op dit moment? Niet het hele dek. We nemen ze gewoon allemaal. Waarom ook niet? Ze willen het eruit. We hebben waardevol. We hebben ontwikkeling. We hebben overwinning. We hebben plezier. We hebben positiviteit. We hebben vrede. En we hebben moed. Dat past er precies op. Trouwens een heel mooi edelsteentje wat ik gekregen heb. Van vrienden van mij. Dat is een natuurlijk genezende edelsteen. Heel mooi blauw. Ik weet niet of je het kan zien op de camera. Hele mooie energie. Ik ben er heel blij mee. Hele mooie energie. Hele mooie energie wat door de wereld stroomt. Want het is waardevol. De eerste kaart die we hebben is waardevol. Je bent uniek, waardevol en positief aanwezig in de wereld. Positief aanwezig. Waardevol. Verklaar de kaart voor waardevol in het universum. En dat doen we even met de nalatenschap. Verklaar de kaart voor waardevol. Zo. En je hebt 2 tienen. Oh, wauw. Het begint gelijk, hier bij mijn oor begint gaat het heen en weer. Dat wil zeggen dat je heel goed moet luisteren op dit moment. Je hebt de 10 van zwaarden en de 10 van munten. Dus dat wil zeggen, je hebt iets heel erg moois weten te overwinnen in je leven. Dat heeft jou heel waardevol gemaakt. De 10 van zwaarden. Ergens helemaal klaar mee zijn. Maar ook de 10 van munten. Overvloed, succes. Een hele waardevolle energie. Dus je staat vol in de waarde. Want je hebt iets losgelaten in je leven. Je bent gaan groeien. Je bent gaan investeren in jezelf. Want je bent uniek. Je bent uniek in deze wereld. Want je moet jezelf ontwikkelen. Je moet jezelf steeds groter maken. Want ik geef mijzelf toestemming om te groeien en te ontwikkelen. Want je wil groeien, je wil groter worden. Je bent bezig te groeien, want je bent zo ontzettend waardevol. Zo belangrijk dat je inziet wie je bent. Als jij beseft wie je werkelijk bent, waar het werkelijk om draait in deze wereld. En dat is niet wat we hier zien hè, op deze wereld. Dat is grotendeels allemaal waanzin. Het gaat alleen maar om centjes. En dat is allemaal bullshit. Het draait maar om één ding en dat is de pure liefde. Want je hebt hier de maan en de 3 van bekers. Je krijgt ergens helderheid over.
De universe laat je dingen inzien, dat is die ontwikkeling. Dingen worden in het licht gezet. En dan is het tijd om feest te vieren. Heel belangrijk dat je feest viert in je leven, want daarvoor ben je hier. Om feest te vieren, om te ervaren wie je bent. Hele mooie energie. Jezelf ontwikkelen. En ervan te genieten, want je hebt hier een overwinning. Je hebt een overwinning behaald in je leven. Want ik vier elke dag, elke kleine overwinning op mijn aardse reis. Het is tijd om feest te vieren. Vier die overwinningen in je leven. Verklaar ik graag voor de overwinning in het universum. Een helderheid. En jezelf ontwikkelen. Deze mooie reis. En je hebt de 6 van zwaarden en de 4 van munten. En de 4 van munten is vasthouden. Die energie vasthouden, die ontwikkeling, die overwinningen in je leven vasthouden. Het ervaren, het zien, het voelen. Hele mooie energie. Zie je ziet hier de 4 van munten. Hij heeft allemaal geld en dat houdt hij tegen zich aangedrukt. Iets vasthouden in je leven. Die overwinningen vasthouden, het vieren van die overwinningen. En de 6 van zwaarden. Je mee laten voeren door de universe. De universe brengt je naar de plek waar je hoort te zijn. Hele mooie energie. Dus de universe brengt je elke keer naar die plek toe waar je blij en gelukkig bent. Want je hebt hier plezier. Ik laat negatieve gevoelens los. En maak plaats voor plezier. Plaats maken voor plezier. Lol maken. Genieten. Verklaring gaat voor plezier in het universum. En je laat hem meevoeren door de universe. En die energie vasthouden van al die overwinningen die je behaalt. Want het is tijd om feest te vieren. De hele grote overwinning behaald in je leven. Verklaring gaat voor plezier in het universum. En je hebt de ridder van de staaf. Hele vurige energie. Hè? De ridder van de staaf. Dus de ridder die in vuur en vlam staat voor zijn doelen. Je plezier maken. Je vuur en vlam staan om dat plezier te maken in je leven. Die negativiteit laten gaan, die positieve kracht de wereld in laten stromen. Want hoe meer jij in die positieve energie staat, hoe meer dat uitstraalt naar alles om je heen. In die pure liefde. Want naast plezier heb je positiviteit. Ik ben een magneet voor positiviteit en goede ervaringen. Dus je trekt allemaal positiviteit en goede ervaringen naar je toe. En dan is het tijd om plezier te maken. En je gaat er vol vuur, vol warmte ga je erin. En je houdt dat vast. Want je laat je leiden door de universe. En je hebt hier de 9 van bekers. Dus allemaal succes wat er naar je toe komt. De 9 van bekers, overvloed. Al die bekers zijn tot de top gevuld. Dus al dat wat er naar je toe komt. Al die goede ervaringen die naar je toe komen. Je trekt het als een magneet naar je toe. Dat grote succes in je leven. Want je hebt die vrede. Ik koester de rustige momenten die me vrede brengen. Wauw, prachtige energie. Je ziet die dolfijn die springt uit het water bij de avond. Helemaal vol in plezier, helemaal vol in de vrede. Want je bent positief. Positief voor die nieuwe toekomst. Je stroomt over. Het grote succes komt naar je toe. Je staat in dat plezier. Je staat in die kracht. Want je hebt hier het laatste oordeel. De opstandingsgaat. Je bent gaan staan. Je staat nu in het licht. Hier, het laatste oordeel. Zo mooi afgebeeld in dit dek. Je ziet die Jezus en die gaat staan in het licht. In die pure kracht. Je staat dus in het licht van vrede. Die vrede straalt uit jou. Je bent gaan staan voor jezelf. Zulke mooie energie. Pure kracht. Want je hebt hier moed. Ik ben moedig en ik ben in staat om mijn angsten onder ogen te zien.
Heel belangrijk. En dat je je eigen angst onder ogen ziet. Want zodra jij het onder ogen ziet, dan kan je het oplossen. Dan kan je het omdraaien, je kan het veranderen. Elke angst die maar in je leven is. Als je elke dag aanpakt als een klein stukje, als een kleine overwinning die je ergens in kan halen. Dan stroom je over. Dan heb je de moed om die totale verandering te laten plaatsvinden in je leven. Want je hebt dat laatste oordeel, hè? Inzichten die naar je toe komen. De universe laat je dingen inzien. Ik ga daarvoor moed in je die pure moed in je leven, het aangaan, het inzien. Dingen aanpakken bij jezelf. Je hebt hier de 5 van zwaarden. Een overwinning behalen in je leven. Je begint spontaan te boeren, dus loslaten. Loslaten. Hè? Je moet er wel de moed voor hebben, hè, om het los te laten. En om het aan te gaan. Hè? Je ziet hier een man die staat op het slagveld en die heeft een overwinning behaald. En hij heeft die zwaarde buitgemaakt van de vijand. Je hebt een overwinning behaald in je leven. Je had de moed. Je had de moed bij jezelf om het te doen. Want je had een inzicht gekregen van de universe. Die heeft je iets in laten zien en daardoor sta je in dat grote succes. Nog een kaartje universum en dat doen we even met het orakel. Dat is van dit dek. Een heel mooi stapeltje wat eruit valt. Kijken of deze terug wil. Ah, deze wil wel terug in het doosje. En we hebben de beslagen spiegel. We hebben de cirkel. We hebben aarde. En we hebben de bovenwereld. De eerste kaart die we hebben is de beslagen spiegel. Dat wil zeggen, iets moet helder worden in je leven. Dus kaart nummer 47 is een 11. Dus op je levenspad zijn, maar iets moet er helder worden in je leven. Iets daar heb je geen helderheid over. Ik ga een kaart voor de beslagen spiegel doen, hè? Voor die helderheid. Die helderheid in je leven. En je hebt de hangman. Dit laat het zo mooi zien. De hangman is zelfreflectie. Je ziet hier de hangman. De tijd nemen voor jezelf. De beslagen spiegel. Er zijn dus dingen in je leven die zijn niet helder. Neem de tijd voor jezelf. Je ziet deze man hier, die hangt ondersteboven. Je ziet hier een spiegel erbij en in die spiegel zie je een zandloper. Dat wil zeggen, je moet de tijd stilzetten voor jezelf. Je moet doen aan zelfreflectie. En zodra jij gaat doen aan zelfreflectie, zie je in wat je wel en niet moet doen in je leven. Dat verandert alles. En je ziet hier geld, dat valt naar beneden. Dat wil zeggen, je gaat investeren in jezelf. Heel erg belangrijk dat je investeert in jezelf om die beslagen delen uit je leven weg te halen. Want je hebt hier de cirkel. En dat is de kaart nummer 8. En 8 is één zijn met jezelf. Het infinity teken. Probeer alles in de cirkel te krijgen. Alles in lijn met jezelf. Kleine kaart voor de cirkeluniversum. En je hebt de 7 van staven. De 7 van bekers bedoel ik. De schildknaap van de zwaarden. En de 8 van zwaarden. Dat wil zeggen, je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. Maar je moet daar een keuze over maken. Een hele belangrijke keuze. En je ziet hier een man, de schildknaap van de zwaarden. En hij komt hier aangelopen met 2 zwaarden op een kussentje. En na de schildknaap van de zwaarden heb je de 2 van zwaarden. De 2 van zwaarden is dat je een keuze moet maken. Een blindelingse keuze. Maar je hebt ook de 8 van zwaarden. Je moet blindelings vertrouwen hebben op de universe. Dus je gaat een keuze maken in je leven. En dat doe je uit blindelings vertrouwen in de universe. De universe laat je iets inzien, welke beker voor jou het allerbeste is. En dan volg je blindelings op. Want je hebt hier de aarde. Dus de kaart nummer 17 is weer een 8.
Weer dat infinity teken. Het één zijn met de universe. Het één zijn met de aarde. In die pure kracht staan. In die pure energie. Het één zijn met de aarde. Verklaar de kaart voor het één zijn met de aarde. En je hebt de 2 van staaf. Je moet een keuze maken. Dit is een keuzekaart. De 2 van staaf. Voor een hele belangrijke keuze staan in je leven. Gewoonlijk is deze kaart afgebeeld. Er staat een man die staat bij een muurtje. Dus 1 staaf zit hem achter hem bevestigd aan het muurtje. Hij heeft de wereldbol in zijn hand en 1 staaf. Dat wil zeggen, je moet een keuze maken. Maar die keuze die je maakt is heel erg belangrijk. Want die beïnvloedt je hele leven. Hele mooie energie. En je hebt hier de bovenwereld. Kaart nummer 59. Is een 14, is een 5. Die verandering die eraan komt. Hele mooie energie. In de lucht. Dus er gaat heel veel openheid ontstaan. Verklaar de kaart voor de openheid niet bezig, maar die verandering. Die verandering die er plaatsvindt in je leven. Voor die keuze die je maakt. Voor die hele belangrijke keuze. Want je investeert in jezelf. En je hebt de kluizenaar. De kluizenaar is iemand die met het licht is. Nog een kaart hier. Voor de kluizenaar en in het licht. En je hebt 8 van bekers. De kluizenaar. De kluizenaar is ook iemand die de tijd neemt voor zichzelf. Doet aan zelfreflectie en helderheid probeert te krijgen in zijn leven. Want zodra je die helderheid hebt, zie je op het kleed van deze man zie je de weg verschijnen. Dus je krijgt ergens de helderheid over in de universe. En je ziet het is een blauw en deze kaart is ook blauw. Allemaal blauw. Allemaal in dat luchtteken. Een nieuwe richting opgaan in je leven. Want je krijgt ergens de helderheid over. De universe laat je iets inzien. Een nieuwe weg die je gaat bewandelen in je leven. Want je hebt hier de 8 van bekers. En je ziet hier een man die gaat door het water heen. En door het water heen is loslaten. Emoties loslaten. Dus je moet heel veel emoties loslaten om een nieuwe weg te bewandelen in je leven. En dat gaat je heel veel succes opleveren. Want je staat in die pure kracht. Die beslagen spiegel wordt helemaal helder. Want er komt positiviteit in je leven. Er komt plezier in je leven. Je hebt overwinningen in je leven. Je hebt moed. Je hebt moed om het te doen. Moed om dat zwaard te pakken voor jezelf. Moed om er tegenaan te gaan. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.